Go Ahead Eagles weer goed bestudeerd door de technische staf van Cambuur. En op de training wie het dan enkel duidelijk maken aan de spelers. Druk houden en initiatief pakken. In de Adelaarshorst, het sfeervolle stadion aan de Vetkampstraat in Deventer, liep het wel alsof de spelers van Cambuur al die wijze lessen van de training vergeten winnen. Wat het weer Go Ahead Eagles dat het initiatief hier. Basis van Promes, het prachtige stiftje van Antonia. Daar heeft Cambuur alle mazzel dat deze mooie inzet van Antonia op de latten belangrijk. Is wie het initiatief bij de thuisploeg in het eerste jaloeren. Dit is een vrije trap van Job van der Linden. Komt op de half van Joey Suk en die gaat krek van langs. En zo wie het Go Ahead Eagles dat de kansen wist te creëren. Hier op de rechterkant weer. Antonia de weg van Trog. En één keer voor Jan, maar niks Kalder. Hij speelde juist zien 400ste wedstrijd in het betellen voetbal. Maar weet dit net op te luisteren met een doelpunt. Op een Go Ahead Eagles hier in balbezit via Promes. Leidt de bal naar de linkerkant, naar Misijan. Die kan de bal voorzetten. Op een wordt er voorjoen. En waar is het Kalder? Die krekt hoe shit. Cambuur onder druk dus in het eerste jaloeren van de wedstrijd. De kans van Kalder. Dit oer de goal van Dennis Telgenkamp hinnen. Dit is Juri Roze. Levert de bal samen in bij Kalder. Die kan dan in één keer terugpassen. De sliding komt van Tim Bakers. Maakt het 2 keer hands. En dan is het skiertsjochter Ruud Bossen die de verdediger van Cambuur de gele kaart jouwt. En de Go Ahead Eagles verzelt de penalty. Het begint al hier bij die verkeerde bal van Roze. Kalder maait de paas. Daar is Bakers 1 keer hands, 2 keer hands. En dan is het duidelijk een penalty en de bal gaat op de stip. Ik ga vol eigenlijk om die bal te blokken. En kijk, op het moment dat je sliding maakt, ja, dan... tenminste, ik denk dat je ook op de beelden terug kan zien dat ik niet met mijn hand naar de bal toe ga. Kijk, ja, en nou ja, dan is het volgens mij ook geen penalty. Kijk, en ik denk dat het ook redelijk lastig is als je een sliding maakt om je handen zo te houden dat het risico 0 is om die bal tegen je arm of hand te krijgen. Dus ja, zonde. Ja, het is zonde, maar toch weer het een terechte beslissing van Ruud Bossen. En het is Joey Suk die het presentie wil weer te verzilveren. 28e minuut van de wedstrijd. Go Ahead Eagles volslaan terechte op een 1-0 vastsprong in Cambuur. En het gaat nog even terug in de eerste helft. Maar dan is het toch Cambuur dat stadig onder de druk voorbij komt. En hier is het Michiel Hemmen die het al innig op keeper Marsman aankent van de Go Ahead Eagles. En dit hier in de slotfase van de eerste helft eens al de liekmaker voor Cambuur wezen matten. De tweede helft dan. Een volslaan oorbeeld. Het is Cambuur dat de boppelissende partij is. Het binnen de Ljouters die de onval ziekje. Van der Heijden leidt waarom op de Leeuw en Hemmen kinder krijgt net bij. En dit is de voorzet van Drosten. Komt op een ei bij Hemmen. Let op. Hij docht het fantastisch. Laat de keeper skitterend in de luren. En in de 70ste minuut komt Cambuur op een 1-1 lieken ze staan. Een prachtig doelpunt van Michiel Hemmen. De voorzet van Drosten. De oorname die er is. De reis die er behoort. Het oersjoch. En dan maar links in tikje. Cambuur pakt de 1-1. En in die fase van de strijd weer het volslaan terjochten. Want de Ljouters winnen gewoon heer en meester in de tweede helft. Hier nog een kans voor Bakens. Die hem graag maatje willen. Maar uiteindelijk eindigt de wedstrijd in 1-1. Als je de hele wedstrijd bekijkt, dan denk ik dat je tevreden moet zijn met een punt. Maar vooral het eerste half uur, dat moet er gewoon uit. Dat kan niet. Want dat is een fase dat je ook met 2-3-0 achter kunt staan. En dan is zo'n wedstrijd gespeeld. En dan speel je hier voor de katse viool de hele avond uit. En dat kan niet de bedoeling zijn.